Taille. Sjirkje. Malobet. Sanne. Pierkje. Hey. Morning. Silkepaya. Senna. Uniek. Hey. Rising Star. Reina. Rijntje. Renze Janko. Richtsje. Joeke. Joeke. Joehoe. Hey. Die is wettel zitten. Hey, die is wettel zitten. Ja. Kom maar. Joeke. Nee. Zo. Wie is dit? Genie? We net in de buurt van Johnny komen. Nou, ik heb je de tijden. Oh, tekenop Joeke. Hey, Frida. En waarom, hé? Ja. Frida is weer waarom. Zij is hier op zijn fut geweest. Nou is ze er weer. En ze mag hier haar voeltje krijgen. Ze is bij een meid geweest.
Rikst. Maar Rikst heeft nou een oren meegenomen. Sally. Dus Sally is even vet, helaas. We zullen het zien wanneer het ze weer omkomt. Oké. Sjors. Hey Sjors. En hier hebben we nog Hester. Hester. Hey. Hoi. Hey Reina. Er eentje.